Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De politie heeft gisteren een grote slag geslagen bij 2 invallen in Cerro Grande. Zo zijn er 3 automatische vuurwapens, kogels, 2 boten, 4 bootmotoren, marihuana, een pistool, een revolver, een crossmotor en een aantal kilo cocaïne in beslag genomen. Ook is er een 61-jarige Curaçaose vrouw gearresteerd en 2 ongedocumenteerde Venezolanen. De actie was een samenwerking tussen het Korps Politie Curaçao, de Amerikaanse Drug Enforcement Administration, DEA, Defensie, Kustwacht, Marine en het RST. De 26-jarige Janiro Copra is gisteren veroordeeld tot 10 jaar gevangenisstraf. De rechter acht het bewezen dat hij zeker 6 gewapende overvallen heeft gepleegd in de afgelopen periode. Copra zelf legde de rechter uit dat hij werk zoekt, maar geen baan heeft. In plaats daarvan heeft hij verschillende overvallen gepleegd omdat zijn gezin ook te eten moet hebben. Hij toonde verder geen spijt over zijn daden. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Op Curaçao is gisteren een record aantal coronabesmettingen geregistreerd. Het gaat om 51 gevallen. Niet eerder waren er op zoveel registraties van besmettingen op 1 dag op het eiland. De overheid onderzoekt de mogelijkheid of er een specifieke bijeenkomst is geweest waar veel mensen besmet zijn geraakt. Meer dan 30 van de nieuwe besmettingen kunnen namelijk niet gelinkt worden aan al bestaande gevallen. Op Curaçao zijn nu 315 actieve besmettingen geregistreerd. 7 mensen met een coronabesmetting liggen in het ziekenhuis, waarvan 1 op de intensive care. De rechtbank heeft gisteren een verzoek tot vrijstelling afgewezen van een groep van 6 ongedocumenteerde Venezolanen. Ze zijn op Curaçao aangekomen op 8 september 2020 in een groep van in totaal 40 ongedocumenteerden. Samen met advocaat Charlton Hato heeft de groep een beroep gedaan op internationale regels. Maar volgens de rechter zijn die niet geldig op Curaçao en moeten de 6 voorlopig vast blijven zitten. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Volgens de Tweede Kamer moet de hulp aan arme en kwetsbare inwoners van Curaçao prioriteit krijgen in de hervormingen die het eiland samen met Nederland gaat uitvoeren. Gisteren sprak staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties met de Tweede Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties. Daarbij was vooral aandacht voor de vraag hoe de hervormingen kunnen helpen de armoede op Curaçao te bestrijden. Ook was er veel aandacht voor de situatie rond ongedocumenteerden op het eiland. Velen van hen zijn niet verzekerd en de Tweede Kamer wil dat zij ook toegang hebben tot medisch noodzakelijke zorg. De Nederlandse minister van Economische Zaken, Erik Wiebes, heeft deze week bekendgemaakt dat het Nederlandse kabinet de bouw en exploitatie van brandstofopslagen op Bonaire gaat leiden. Hiervoor heeft het ministerie van Economische Zaken het bedrijf Bonaire Brandstofterminals opgericht om zo de opslag van benzine, diesel, kerosine en stookolie in goede banen te leiden.
Het was in eerste instantie de bedoeling om de bouw en exploitatie in handen te geven van privébedrijven, maar, zo schreef Wiebes aan de Tweede Kamer, niemand heeft naar tevredenheid kunnen aantonen de brandstofopslagen volledig zelfstandig te kunnen realiseren. Op Sint-Eustatius zijn al enige tijd geen nieuwe coronabesmettingen meer geregistreerd. Daarom heeft de overheid besloten de maatregelen te verzachten. Dat betekent dat er weer bijeenkomsten tot 100 personen mogen worden georganiseerd. Ook is het niet langer verplicht om thuis te werken. Dat betekent dat bars en restaurants en sportfaciliteiten tot 100 mensen binnen mogen laten, zolang ze 1,5 meter sociale afstand van elkaar kunnen houden. Voor kerken is die limiet er niet. Die mogen net zoveel mensen binnenlaten als mogelijk is, maar ook daar moet sociale afstand worden gehouden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.